zet. Geluid, licht en... Nou, een speciale opening. Zie je? Hoe is het? Arjen, zin op? Ja. Wil het die de eerste keer? Ja. Wist net al dat ze denkt dat ik ben knettergek? Nee. Dit is mijn eerste keer. Ik roep het al 24 jaar. Ik ben meidwan, want het is goed voor de 24ste keer. En ik had nog nooit die in. En nu dacht ik, nou 24 keer, nou maak ik het maar eens een keer ervan. Dit is nou de 24ste keer. En ik doe het voor de 24ste keer. En ik vind, als ben ik juster begon, eerlijk weer, het is een prachtige mooie 1 januari voor boeren. Dat is de eerste keer. Welkom op deze... Wat had hij nou besloten om mij te doen? Dan willen we elke keer mij een lampje in de riezen. En we zijn van, we nemen zo terugzetten, dus dit is correct wat voor u is. Hoe viel was erin? Hier en terug. Oké. 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! En dan komen ze alle hier in de wettering. Net weer weer omhouden. Op 1 januari 2023. De nij is doek. De 24ste keer is. In 2023. Wie het koort? Ja, lekker fris. Ja, heerlijk. Maar dat is zo lekker. Dat prikkelt. De hoe het zo lekker. Dat is echt een ervaring. Dat moet je eens een keer proberen. Lekker. Oh, ik heb nog een keer. Hartstikke. Nou, hij ze krijgen afsketten. Teken je net 1 keer van en ik zal elke keer mij doen. Nou, maar de temperatuur van nou en je ziet hoe gezellig dat hier is, dan krijg je wel ongestrijd en taak vergeet ik, maar ja, iedereen moet gewoon doen wat er goed in is, wat er zelf nog net. Dus ik let het graag doen en geweldig respect voor Portinga, maar ik voor alle mensen keer wat jullie te wijs zetten, wat voor boeren. Geweldig, wat een evenement.